Nou, wat ik toch wel heel aardig vond in de hele discussie was ja, toch een hele grote consensus over het feit dat tijdens de promotieopleiding, hoe je nou een student noemt of je noemt het werknemer, want dat was onderdeel van de discussie, maar toch wel een opleiding is waarin je behalve onderzoek doet, je een heleboel vaardigheden opdoet die voor de rest van je carrière of voor je hele leven super belangrijk zijn. Dus daar was duidelijk consensus over, vond ik, in deze wat veel. Dus wel heel nadrukkelijk nu aan de orde komt, is dat nou, de nadruk op die transferable skills, die je eigenlijk nou meestal meer for granted had met je hele opleidingstraject tot je PhD, dat je die nu wat explicieter maakt en dat daar ook dus mogelijkheden zijn om dat via een graduate school of een research school of hoe je het maar inricht, om daar dus zeg maar wat handvaten te geven voor de promovendi en ook de begeleiders om daar hun voordeel mee te doen. Dus dat vind ik wel heel belangrijk dat ja, daar nu steeds meer de nadruk op komt, het opleidingsaspect. Dus behoud het goede en pas aan de nou, omstandigheden, want dat merk je toch wel dat grote consensus is dat 80% van de promovendi na hun promotie iets anders gaat doen, die moet je iets bieden. Als je dat niet doet, dan ben je niet goed bezig als universiteit. Dus daar moeten we meer aandacht aan geven. En tot nu eigenlijk ging het allemaal heel impliciet. En wat we eigenlijk met elkaar moeten doen, is dat wat explicieter maken.